Op Skielge binnen 4 boetendiekse einekooien van enkele hectares. De oudste is haast 400 jaar oud en die stroept het al rond de weekend haast onder. We zijn hier midden in de nacht bezig geweest om te proberen om het tegen te houden en te stoppen. Dus zandzakken vullen en er tegenaan leggen, een beetje proberen te verzwaren en dan naar de volgende plek. De dieken bin oentaasten troch knien. Het wetter komt troch deze gatten hinnen. Daartroch wordt de skeer nog grutter. We zitten in een overgangsfase, want we hebben een echt goed herstelplan voor deze dijken. Maar ja, dat kost wat tijd. Dus in 2016 en 2017 gaan we alle dijken van de kooien, van de eendenkooien hier grondig herstellen. Dan wordt het taluut verbeterd, er komt een kleilaag op. Er komen ook maatregelen om de konijnen te voorkomen dat die in dat gedeelte komen. En we willen die dijk ook laten begrazen door schapen. We zitten nu even met het probleem van overbrugging. We hebben vorig jaar ook al de dijken een noodreparatie gedaan en misschien moet dat nu ook weer gebeuren. Want je wil gewoon niet dat die kooien overstromen. Oont die tijd blote de spand bij storm en heegwetter. Als er weer een hoog tijwater komt, dan vrees ik dat wij het niet meer houden. Er zijn zoveel aantastingen nu in de dijk, zoveel konijnenholen die we geprobeerd hebben om dicht te maken. Maar de dijk die is dusdanig verzadigd op het moment op zoveel plekken dat ik een zwaar hoofd in heb als het zo doorgaat. We moeten een beetje geluk hebben nu. Want het is ook moeilijk om deze tijd van het jaar nu echt goede maatregelen te nemen. Alles is nat. Dus ja, we blijven alert. We zorgen dat er voldoende zandzakken zijn. En we hopen dat we niet meer nog zulke hoge waterstanden krijgen.